Het is misgegaan. We wilden te veel. Meer dan de aarde kon geven. Laten we niet langer wachten. We hebben geen keus. Deze missie is geheim. Richt je puur op je objective. Wauw. Veel geluk, Nova. Dank je. We zullen het nodig hebben. Go for launch. We zijn op lichtsnelheid. Hallo? We hebben uw hulp nodig. Wat ben jij? ADD, navigator. Ze mogen haar niet vinden. Waar kom je vandaan? Ik kom uit de toekomst. Door de tijdreis ben ik weer jong geworden. Wow. Sorry, take it easy. Stap. Opzij. Wat is dat voor ding? Hij staat gewoon even een paar uurtjes in de pauzestand. Kan even nadenken over zijn carrière, zijn leven, dat soort dingen. Wat? Ik vind het prima om te helpen. Maar vertel me tenminste wat er aan de hand is. We zijn hier om een ramp te voorkomen. Laat me raden. Jij komt ons redden. Spreekt ze de waarheid? Ze is gewoon een van die klimaatgekkies. We moeten hier weg. Hey! Go! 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 Wat een mooi pak heb je aan. Beetje legerachtig. Ja, ze is gothic. Ze dacht dat het zwarte make-up is zo. Wat? Nee. 5, 4, 3, Ready for take-off? 2, 1. We have a lift-off. Nou, dit is wel iets nieuws. Ik heb koffie nodig.